Na een lange zomer van wachten stonden afgelopen weekend de eerste carnavalsactiviteiten weer op het programma. Zo kwam zaterdag in Heide de eerste prominent uit de doos. De nieuwe vorst, Twan Poels. Het is wel iets wat ik eigenlijk al heel lang wil en ondanks mijn leeftijd dat ik toch nog mag werken. Ik ben best vereerd. Waarom wilde je dat? Nou, omdat me dat ontzettend leuk lijkt om de zaak een beetje draaiend te houden, een beetje ouwe hoeren, een beetje gewoon een beetje in gang maken, een beetje carnaval, een beetje runnen. Ja, ik vind het leek me wel leuk. Het is een uitdaging en nou ja. Was het dan toch nog een verrassing toen ze kwamen vragen? Ja, natuurlijk. Ik ben 55. Dus ik had er eigenlijk niet meer zo op geteld. Dus als ze dan komen, dan moet ik even denken van ja, verrek. Ik moet daar wel met die jonge gasten mee gaan drinken. Ja, dat zal niet meevallen, maar ik ga mijn best doen. Eerder op de avond trad vorst Michael af. Ik heb het inderdaad 5 jaar gedaan. Ja, als je dan de coronatijd eraf haalt, dan zijn het er eigenlijk 3. Maar ik had voor mezelf altijd gedacht van nou weet je wat, we beginnen daarvoor, heb ik thuis ook over gehad van weet je wat, een periode van 5 jaar, is het langer? En dan was meer te maken van de kinderen hier was het eerst in het verleden van, die mochten vanaf groep 8, konden ze in het jeugdtrio komen. En dan had ik wel het idee van oké, als het dan mocht gebeuren bij ons thuis, dat mijn dochter dat zou kunnen worden, dan wil ik het wel van de andere kant meemaken. Dus vandaar. Als vader? Als vader inderdaad, dat je dat gewoon, normaal gesproken hebben we best wel een druk programma. En ja, dan is het lastiger te combineren en nu kan ik het helemaal meemaken. Ja. Wat is nou het mooiste moment voor jou als je terugkijkt op die 5 jaar vorst? Mooiste moment. Ja, natuurlijk de avond zelf, dat je het gezicht van samen met de prins dan van de vereniging bent. Maar ik denk ook als je terugkijkt over de afgelopen 5 jaar, Theo Nelle die dan uit de hei die buurtkampioen is geworden. En daarna de receptie heeft gehouden. Dat is een mooi moment. En je maakt op het moment dat je vorst bent, maak je veel meer dingen mee, zeg maar, die anderen niet meemaken, zeg maar. Tijdens het vorstenraadsbal op 18 november begint het pas echt voor Poels. Nou, dat is eigenlijk een beetje mijn doop, zeg maar, van als vorst. Want dan moet een beetje wat mensen toespreken. Ja, daar ben ik ontzettend zenuwachtig voor. Maar daar gaan we voor. Vanaf de eerste zaterdag in januari komt de nieuwe prins uit en dan is het elke week wel wat te doen. Want het carnavalseizoen is vrij krap. Dus er moet heel veel in een korte tijd gebeuren. Dus dat is gewoon hard werken. Dat is gewoon hard werken, niks anders dan dat. Dit is echt een zware baan. Ik wil net, Michael zei al van 5 jaar, ik ben kapot. Net Ruud Michels nog, jongen, je zet echt succes. Kom op, het is echt keizwaar. Ik werd aan alle kanten gesteund door die mannen. Het is echt super, echt super.